Sergio, Henk. goedemiddag. Hoi. Het is alweer vrijdag. De week van Sergio en Henk. We hebben de feestdag Goudoostangen, we hebben nog een zoutevrienheid. Klopt. Ja. Waar wou ik het met je over hebben? Ik heb me even een aantekeningsje gemaakt, dus ik heb makkelijker kallen, dat snap ze wel natuurlijk. Hè. Ik wou het met je hebben over de laatste raadsvergadering in december. Ja. Dat je als een motie ingediend over personeel en Zuiderland, over een actievere rol spelen door de gemeente Sittard-Geleen. Maar die motie, die is er niet doorheen gekomen. Eigenlijk, het grootste gedeelte van de raad waren erop tegen. Maar, wat is gebeurd? Ja, een paar weken later staat in de krant dat de gemeente Sittard-Geleen zich toch heeft gemeld bij Parkstad en bij Zuiderland om te vragen of ze toch niet nog het kosten doen. En ze zijn nu eigenlijk een beetje in de wachtrij gezet. En wat heel typerend is, toen zag ze net dat de gemeenteraad hem niet heeft voorgestemd, dat klopt. Maar het ergste is dat het college een negatief advies daarover heeft gegeven, want ze deden al zoveel en het wordt allemaal niet nodig. En als ze dan vervolgens de motie wegstemt, of luid stemmen, Ja. en vervolgens gaan ze dan via stiekem met achterpijtjes toch kijken wat ze nog kunnen doen. Ja. Ja, Het is niet echt goed, hè? Het is geen zuivere politiek, Dan hè? komen ze toch weer op die bestuurscultuur terug. Smerige Dat bestuurscultuur, is niet netjes, Nee. op zijn minst gezag. Ja. Maar los daarvan, ik heb eigenlijk het idee als het met een motie komt, dat die al dubbel kritisch bekeken wordt. Terwijl dat best een heel groot idee was en nog immer is. Ja. En via een omweg melden ze zich wel aan. Ja, nu moet ik zeggen dat het wel dat het college er wel een handje heeft. Niet alleen bij mij, maar het is wel zo dat de kritische partijen werden er toch kritischer op bekeken. Ja, ja. Zeker, zonder meer. We hebben een nieuwe omroep sinds 1 januari 2025. En bij ons, dat moet je weg. Het is nu mijn streek vandaag. En wat ik nu doe is een uitspraak van mij, die hoeft ik niet te doen. Ik neem het de staatsomroep van de gemeente Sittard-Geleen. En ik heb toen voorspeld in september 2024, wie dat speelde, dat er een nieuwe omroep moest komen en die lui die weg waren gegaan, die moesten terugkomen. Dat in 2025, wie dat zijn beslag heeft gekregen, toen heb ik gezegd tegen een hoop mensen die ik ken, ik zeg, geef ze een half jaar. In juni 2025 vertrokken er 9 mannen. Nou, wat is nu het geval in januari? De enigste echt betaalde vrijwilliger die we in Sittard-Geleen hebben, mocht zijn programma ook niet meer maken. Dat stinkt vandaag in de gezet. Dat stinkt vandaag in de gezet. Ja. Wat is daar een reactie op? Ja, ik denk dat dat een hele goede zaak is. Alleen in de gezet sting dat de reden zou zijn dat het zijn privémening, dat de reden zou zijn. Ja, dat is voor mij dus totaal geen reden. Voor mij is de reden dat ik vind dat ze politiek en media gescheiden moeten houden. Ja. De media, de lokale media vooral, die controleren de politiek. Die hebben een waakhondfunctie. En dat moeten ze niet gaan mengen. En we snappen heel goed dat het GOP dat wel heel graag gemengd heeft. Want Ja. die willen ook die media kunnen sturen. En dat hebben ze jarenlang gedaan met het Born Actueel. Dat wordt een propagandablaadje. Ja, dat hebben ze nu niet meer. Dus ik snap best dat ze naar andere wegen zoeken. Ja. Maar dit is een heel wijs besluit van de heer Lambrechts, is het eigenlijk? Ja, dat is de nieuwe hoofdredacteur daar. Ja, dat, die overigens uit Valkenburg komt, of Meersen. Ja. Dus niet regiogebonden, zal ik maar zeggen. Nee, klopt. Nee, maar dit is wel een heel goed besluit. Het enige wat ik jammer vind, dit besluit heeft er niet uit eigen beweging genomen. Er waren klachten Er binnengekomen. zijn klachten binnengekomen vanuit de PVV. En ja, dus dat is dan wel weer jammer dat ze dat dan toch niet... Ze moeten dan toch eerst een aanzetje krijgen. Ja. Dus, maar goed. Maar in omroepland, want er moeten allemaal streekomroepen komen. Dit is al een streekomroep, mijn streek vandaag. Ja. Bij alleen is de band los, daar rommelt het. Bij Falcon Radio in Valkenburg, daar rommelt het. Dat is het geweest. Het is nog gaat aan de hand allemaal met de burgemeester in Valkenburg. Ja. Sting vandaag ook in de gezet. Klopt. Maar goed, het heeft niks met Sittard-Geleen te maken. Nee. Maar uiteindelijk gaat het wel om al die omroepen Ja, die men gecreëerd heeft. En in dit geval, mijn streek vandaag is gecreëerd door de grootste politieke groepering in Sittard-Geleen. Ja. Dat is gewoon een bewezen feit. Ja.
We gaan het zien. Daar hebben we ook heel erg moeite met, hè? Ja, Nog steeds. ja, Dus, ja. ja. Goed, dan heb ik het meteen over de sociëteit Sittard-Stad. Ja. Verhouden op een gegeven moment de ouderen die terechtkosten in ons zittingshuis. Mhm. Dat zit in een zaal in de Oderflat. Ja. Verhouden de Putpoort. Ja. En verhouden het oude politiebureau. Daar zat de sociëteit Sittard-Stad in. Hè? Mhm. Nou, er is een nieuwe locatie gekomen. Bivolt, Nevervolt. Ja. En dat dik 2 miljoen gekost. 2,2, hè? En het was amper open of de klachten komen naar binnen over de openingstijden. En uiteindelijk heeft dat een beetje erin geresulteerd dat de mensen die vroeger immer naar ons zittingshuis gingen en naar de Putpoort gingen, Mhm. die houden een heilige zorg. Bij het zorgcentrum daarneven, maar ja, dat is geprivatiseerd die kantine, dus daar kennen ze ook niet meer terecht. Nee. De Kolleberg is weg, dat zit nu weer terug aan de Schuttenstraat in Sittard. Ja. Dus die mensen zitten in zak en as en kennen eigenlijk nergens meer terecht. Geen dansmiddagen, geen kienmiddagen, geen barbecue meer, noem maar op wat er allemaal georganiseerd wordt. Mhm. En nu hoor ik dus dat de nieuwe sociëteit, die dus daar op de Odersingel aan de overkant van de Oderflat gesitueerd is, Mhm. al met financiële problemen kamp. Maar dat heeft ook met het feit te maken dat ze zich eigenlijk al vanaf begin de lui boete de deur hebben gehouden. Ja, we kregen veel signalen. Er zijn ze ook nu heel veel, dus ik wil eventjes stapsgewijs reageren. Ja, veerzin ervoor om dit soort hoe zeg je dat, projecten, locaties, die moesten in de week hebben. Ja. Dus alleen, het kost geld. Als Ja. gemeenschap weet ze dat het geld kost. Nou, de gemeente Sittard-Geleen wilde bezuinigen. Je kunt zich overigens afvragen of die 2,2 miljoen dat echt een bezuiniging is, hè? Want wie lang heeft ze er wel niet de Putpoort voor kunnen ophouden, kent ze die ook, hè? Dus ja, zo'n zware bezuiniging vind je het niet. Of zo'n slimme bezuiniging vind je het niet. Dus dat is één, dat is het beleid van de gemeente. Het beleid van de sociëteit zelf, ja, daar is natuurlijk ook wel, daar kregen we ook veel commentaar op, hè? Ja. Dat ze lui wegjagen, verenigingen wegjagen, dat ze niet echt heel meedenken, dat het allemaal stroef gaat. En dat veel mensen dus nu gewoon toezitten, Ja. terwijl er heel veel geld hebben uitgegeven wordt. Ja. Nou ja, goed, we hebben 21 januari een bijeenkomst speciaal over eenzaamheid. Ja. Dus dit item zal daar zeker aan bod komen. Ja. Maar ja, ik vraag me wel echt af wie voor dit probleem moet gaan oplossen. Dus als eerst eens met alle partijen aan tafel moeten gaan zitten. Terugdraaien liep me best lastig. Maar van de andere kant, dus zag ik net al, hè, bij de Oderflat, die locatie is er nog. Ja, volgens mij, de zaal is er sowieso. Ik Ja. weet niet op het moment wat zo wonen daarmee gedaan heeft, want Weet die ik is ook niet. eigendom van het pand. Ja. Maar de zaal, die is er nog en de zaal kent ze ongeveer een keer door deuren in tweeën delen. Ik geloof zelfs in drieën delen. Mhm. En ja, daar kost je alle dagen terecht, op de zaterdag door de wijk, koffie, stukje vla, betaalbaar. Ja. Voor ouderen met een AOW'tje en dergelijke. Ja, dat moest je in één keer allemaal weg daar. Ja. En ja, dus is op een gegeven moment plannen werden gemaakt. Maar ik zeg altijd zo, als ze plannen presenteert en de wilt dat in gelijk bijhouden, dan overzien ook eens een keer wat die plannen daadwerkelijk doen. Wat de gevolgen Gaan zijn. eens eerst voor dat ze die plannen uitvoeren onder de lui loesteren. Mhm. Ik weet niet of het gebeurd is, maar we hebben weer een resultaat van, ja, ik neem het een beetje van mismanagement. Ja, dit is wel een miskleun weer. Ja. Zeker. Ik weet ook niet waar dat portefeuille ervan is. Dus het zal wel, ik denk dat het Andries Houdakkers is. Maar we zullen het de 21e zien, we nemen het zeker met. Ja, We nemen de signalen serieus. En ja, dan moet wel om tafel weer gegaan. ja. Heel gedaan is een heikel punt. Ik wil het toch benadrukken. Mhm. Er moest op een gegeven moment een stuk schrijven over 2024. Ja. Vanuit de partij. Ja, voor de gemeentewebsite. Voor de gemeentewebsite. Ja, dat Klopt. hebben ze geschreven. Ja. Daar hebben ze mij dat stuk ook gestuurd. Ik heb dat gelezen en ik vond dat prima. Mhm. Vervolgens kreeg ze een berichtje terug. Zo kent het niet. Ja, dan denk ik bij mijn eigen. Democratie, wat dat in zit dat gelezen? Is dit censuur? Mhm. Is dit het gesproken woord wat nimmer kent? Ja, wie steeds er drinnen? Nou ja, ten eerste laat ik me niet zo snel van de wijs brengen door dat soort telefoontjes. Maar ze zijn niet leuk. Het voelt toch als een soort van intimidatie, alsof ze me toch
in het gereel willen brengen. Nou ja, ze willen andere teksten. Ja, het vult gewoon niet lekker. Dus ik heb het ook aangegeven, het vult voor mij niet goed wat je nu doet. Nou goed, ze hebben toch 3-4 pogingen gedaan, zelfs tot aan het fractievoorzitters-overleg toe. Dus dan moet ik toch aan alle fractievoorzitters toestemming gaan vragen of mijn tekst op ons stukje van onze partij op de pagina mag. Ja, dat is natuurlijk van de zotte. Ja. De heer Bonen kan ook niet zien een stukje over het gop aan mij laten zien. Nee, inderdaad. Ja. Dus waarom zou ik dat? Nou, heb ik dat ook niet gedaan, daar gaat het niet om. Maar het feit al dat ze de poging doen, Ja. ja, vind ik veel gewoon niet fijn. En dat moeten ze toch langzaam gaan realiseren, dat ze met dit soort flauwekul moeten ze gewoon Ja, stoppen. du kent ze in mijn optiek gezien, als ze niet beledigend wordt en er is geen strafbare feiten, kan ze een raad niet gaan censureren. Nee, natuurlijk niet. Dat is totaal ongepast, maar dat geeft weer eens te meer aan dat de lui toch 8 maart 2026 is moeten gaan nadenken. Dat we toch echt toe zijn aan een verandering in het gelijn. Want Ja. dit kent je wel niet. Nee, klopt. Kijk, ik vraag me ook af, hè, als ze het bij mij doen, hè, bij wij doen ze het allemaal nog meer. Ja, En bij wij is het allemaal, wij is er wel in metgegangen. Kijk, Ja. ik ga er gewoon niet in met. Ik Ja. heb daar ja, mijn mening over en ik spreek dat ook goed. ja, Maar bij wieveel is het zo wel geluk? ja. Dus ik maak me daar wel zo over. Maar goed, om het kort te sluiten en af te sluiten. Ja. De komende 2 maanden, maar ook de rest van al die jaren die er weer aan gaan zitten te komen, verblijven ons onder de lui begeven. Want bij de lui deze inspiratie op en wist wat onder de lui leeft. En aan de hand daarvan kan ze ook beleid maken. Zeker, Toch? zeker. Dankjewel. Graag gedaan. Tot de volgende keer. Yes.